Er is een bijzonder tafereel dat de laatste dagen een soort beziekers naar de zeediek in Lauwerseeg loekt. Voor de tweede keer in kwartetiert doeken dolfijn op in de Frieske Waadzee. Zo'n kwart zwemmen een mem en haar kjeltje bij Lauwerseeg in het water. De beesten die binnen al zo'n weken in de Frieske Waadzee te sjen. Heel bijzonder, want ik kom hier al 50 jaar. En dit is de eerste keer dat hier dolfijnen zijn, dus zo bijzonder is het. Ja. Ze waren direct bij aankomst waren ze in beeld. Heel prachtig. Ik had vanochtend vrij, dus ik denk, ik ga even kijken. Ik werk met dolfijnen, dus het is altijd leuk om hier in het wild te zien. Ik was net op werk en toen, ik volg zeg maar de waarnemingen van dit dier volg ik ook. En toen zag ik dat hij net weer gespot was, dus toen heb ik mijn spullen gepakt en ben ik hierheen gereden om te gaan kijken. En hebben jullie hem al vastgelegd? Ja, maar nog niet gewenst, zeg maar. Ik zou eigenlijk nog mooie foto's willen en daarom zit ik hier nu. Hij springt daar nu heel mooi. Ja. Nee, gewoon zolang als dat duurt, zeg maar. Ja. Daar is hij! Hij is echt aan het springen, jongens. Ja, het is natuurlijk een geweldig stukje schepping. Zo'n beest vol souplesse en spreekt echt tot de verbeelding. Dus echt een heel mooi beest. Een hele mooie creatie. Ja. Het is een van de mooiste soorten. Ze zijn niet heel zeldzaam, ze komen best wel veel voor. Maar niet in de Waddenzee, dus dat is heel gaaf. Je ziet ze in het Verenigd Koninkrijk geregeld, maar om zoiets te zien in Nederland en dan zeker in de Waddenzee, dat is gewoon uniek. Ze zitten hier voor de kust, dus je kunt ze heel mooi vanaf de dijk bekijken met een beetje een verrekijker of iets anders wat dat iets dichterbij haalt. Hier is een shot van dat hij uit het water springt. Moet ik even inzoomen, daar is hij. Dus dit is gewoon sensatie. Het is heel geweldig. Hoewel de gewone dolfijn een soort vaak komt, blauwe waarnemingen bij de kustdeel bijzonder. Hij blijft de hele tijd in de buurt van die boei. Dus dat vind ik wel heel bijzonder. Waarom is hij zo plaatstrouw? En ook al dagen. Dus dat begrijp ik niet. De situatie van de dolfijn die wordt door Stichting SOS Dolfijn en lokale hulpverleners goed in de gaten houden.